Dag iedereen. Wie dit seizoen al wat koers heeft gezien, die heeft misschien deze twee helmen van Trek al opgemerkt bij de renners en rensters van Lidl Trek. Dit is de nieuwe Trek Velocis helm en dit is de Trek Ballista. Beide helmen zijn opvolgers van gelijknamige Bond Ranger modellen en ze werden ontwikkeld in samenwerking met de renners en rensters van Lidl Trek. Het is opvallend dat Trek bij accessoires ook meer en meer de eigen merknaam naar voren gaat schuiven en helmen dus ook niet langer als Bond Ranger zal gaan branden. De Ballista en de Velocis zijn de eerste modellen van helmen in die transitie. Wie denkt aan de helmen van Bond Ranger, denkt misschien automatisch ook aan Wavecell. Dat is de zelfontwikkelde technologie van Trek en Bond Ranger om je hoofd beter te beschermen tegen zijdelingse impacten. Maar voor deze Velocis en Ballista helmen werd toch gekozen voor het meer minimalistische MIPS Air systeem. Het stelde de productontwikkelaars in staat om de helmen lichter te maken. En dat was wel echt nodig aangezien dit echt professionele racehelmen moesten worden die ook in het peloton gedragen worden. Deze Ballista is duidelijk de meer aerodynamische helm van de twee en volgens Trek is het ook hun snelste helm tot nog toe. Wanneer je een uur aan 300 watt zou fietsen, dan zou je met deze helm maar liefst 32 seconden sneller zijn dan met de Velocis en 17 seconden sneller dan met het vorige Ballista model. Aan mijn weeghaak klokt deze helm af op 250 gram in maat medium. Via dit grote gat en een soort van interne gootjes in het EPS-schuim krijg je een goede luchtstroom, ondanks het feit dat dit toch een vrijgesloten helm is. En er werden hier ook gaten voorzien met rubberen inzetstukjes, waardoor je bril er perfect in past. De Ballista heeft ook een heel minimalistische en lichte boa draaisluiting die de helm heel comfortabel aanspant op je hoofd. Ik ondervond nergens irritaties of drukpunten. En ook de riempjes zijn heel comfortabel, ze zijn vrij smal. En via klepjes kan je ze makkelijk instellen onder je oren. Zo mogelijk nog comfortabeler is deze Velocis. Ondanks het feit dat de Ballista zeker niet te warm is, is deze helm nog een stuk beter geventileerd. En is ook nog een stukje lichter. Hij klokt af op 230 gram in maat medium. Dit is de meer allround racehelm van Trek. Maar toch kreeg hij ook een paar aerodynamische optimalisaties ten opzichte van zijn voorganger, de Bond Ranger Velocis. De Velocis ziet er trouwens ook heel premium uit met die stukjes OCLV carbon aan de buitenschaal. Maakt de helm natuurlijk extra stevig en uiteraard ook extra licht. Net als bij de Ballista span je deze helm aan met een boa draaisysteem en een heel minimalistisch koordje. Het hele boa-systeem is maar op één plaats bevestigd aan de buitenschaal, namelijk daar waar je de hoogte van de helm instelt. Daardoor kan je het ook makkelijk inklappen. Dat is handig wanneer je de helm ergens mee naartoe neemt. Anderzijds is het soms wel een beetje onhandig dat het daardoor ook makkelijk loskomt van de buitenschaal van de helm. Dus dat is dan misschien een klein nadeeltje. Voilà, de Trek Ballista en de Trek Velocis. Twee compleet verschillende helmen, maar wel allebei heel goed en met hetzelfde prijskaartje. Beide helmen kosten €299. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.